Mooi wacht. Zo ding. De achtermiddag op. Yes! Woe! Yes ja! Silan! Was alright? Okay, alright. Alright. Scroll Ah, maar lekker. niet zo op Facebook. Nou, bij jou. Lekker, bijna lekker. Zoveel. Vertel, kan ik je lezen van man? Wat zei? Je wilt iets in de kop van die mannen man? Oh, Wat Dit, je kan niet weer, je kan niet weer lezen was het niet. wat is water products? Hij is special editions. Huh. Oké. Bijna special. Huh. Sommige is bij jou man. Kom eens, we gaan Ja, sommige ik weet nog niet of ik is dus bij jou. nog gejaagd dit team, maar... Nou, moet niet waar Oh. niet, moet niet waar niet. Is niet iets voor jou man. Huh. Weet je wat is die? Explain. Kijk hier, die ding nou. Ik kan nog maar jou wel koop. Voor ik nou voor jou zeggen wat hij doet. 15 rand voor hem. Oké. Hij maakt jou bevaarte delen goed. Het maakt het nog duurder. Alles. De plak om in zien ze je. Maar goed. Zijn je motie lekker tijd. Zoveel Als is ze het? hier niet. Dat is de prijs. 15 rand. Take it or leave it. Dat is deal. Deel. Zeker. Volle nummer. Maar kijk hier man. Ik zie. Wat nou mooi ook gaan waar je zien ze. Ik heb nog iets voor jou. 16 rand. Eigenlijk dus zo. Als je handdoekje. Die ding, hij kan niet nadraken. Hij kan hem niet zien gooien. Zaak buiten hem. Hij raakt die stukken niet. Hij raakt je nat niet. Hij kan je meisje nat maken. Ja nou. Droog af. Hij is nat niet. 16 rand. Kan ik het voelen? Voel. Zo. Kan dat nat maken. Hij raakt je door. Ik heb Ook nogal niet nat niet. over die paar maanden gestruikeld een beetje om zo'n. Gaat hem vat. En die bed en ik laat ik zo 2 seconden maar. Nou, hij denkt zal je helpen ja. Met hem 16 rand. Take it or leave it. Aan mij gaan. Deal. Weet je wat? Geniet het. Oh ja. Dan. My guy! Ik heb iets voor jou. Wat die mannen van mij. Ik heb iets voor jou. Nou, Wat? alle is kooi. Ah, Alle is kooi. Alle is kooi. Ik heb voor hem. Voor jou. ah. Yes. Wat zei je? Yes. Wat zei? Wat zei? Kom ik verzekeren voor jou, nee? Ik heb één aan net zo. Zien zij. Lekker op die dang gehit man. Zien zij. Ah, Stap Kang voor Penda voorbij mij. kan voor panda. Kang voor Penda. Oei, ja. Geef hem mij die ding. Ah, Nou wil ik hem van jou niet overkoop man. nou wat, hoe gaat die ding? 17 Waar rand. ga jij aan doen? Hij geeft Kang voor Penda moves. Ah, Alles. Hij krijgt jou latten. oh. Het kan gebruiken. Zij kan het gebruiken. Hoeveel zoekt zij? Kun je 15 wat aan je jong wat 15 zo's rand. laatste Ja. veel geroepen die kan zo's. Smaak Alles het- erbij komen weer. Smaak het toch al aan. Ah, Goeie deal voor jou. maar kijk, je kan je 10 rand geven. Ja, Ja, Negotiation. 10,50. 1050. Deal. Strikt. Kijk om. Wacht op, even aanpas. Zet hem op. Oei, Ga hem niet nou erin niet man. Oei, ja. Oh, Oei, ja. waar is dat? Oei, ja. Zij soort voor Ik voel alle. de oren. Oei, ja. Zij soort voor alle full mode. Nee, Oké. ik heb nog iets voor jou. Ik denk zij gaan bij van alle likes. Kom goed hier zo. Als één. Jee! Hey, wat is Jee, dat? jee. Stoei. Wat is dat? Zij kan niet zo veraan niet. Wat is Zij dat? kan Jannie. niet zo veraan niet. Jannie, wat is hij? Nee, Wat is hij, Jannie? die krijg ik special edition voor jou. Ik krijg die. Michael Knight, Ah. die ene, Bruce Lee. Ah. Zie, Nou, als ik het aan dat is het een ompa. nou, de wormos. Die ene is Michael Knight, die ene is Bruce Lee. Zie je, zit, alle verkeerd is Fuck, zo lang. Maar, minister op je neus gaan verder. Dus zie nou, nee. Ian is Michael Knight, Ian is Bruce Lee. Richte Michael Knight. Special edition voor jou, mee bro. Wat bestaan dat je? Als Bruce Lee, als zij brein, zien zij. Nou, Nee, is Bruce Lee. ik moet daar wat daarop. Ah.
Wat Kijk is hier. het doen nou? Als ik design, mannen. Als ik design. Is die ander Zien goed? zij? Michael Knight, Bruce Lee. Zoveel voor hulle. Kijk hier. Hoeveel zoekt ze voor Voor alle. 4 dagen. 40 rand. Yes. Ja, maar bro, Deal. dat is een beetje te veel. Hoeveel zoeken zij? Geld is maar schaars. Ik heb veel 20 rand geen. Nee, niet 20. Ik ga niet 20 aan. Maar 25 aan. 25. Ja. Ah, 24. 24. 24 aan 50. Ik kan nog een tenen geen. Kijk, dat tenen is geen. een schoenen deal. Ook Huh? al is het schoenen deel. Je know, zij krijgen een aan Roeseliese schoenen, ik krijg een brand, een Nike Maar is het duur? Deal. Ja, Nee. Als je deal. Jelle is kwijt, mannen. Kijk hier. Geniet jullie aan, hè? Ja, Kwijt, ik ga erbij genieten. Kids, jelle.